Over precies 2 weken is het zover, de gemeenteraadsverkiezingen. En het komt nu echt een beetje los. En er wordt volop geflyerd, er worden debatten georganiseerd. Er doen op sommige plekken halve naties mee. Andere partijen hebben nu al intern ruzie met elkaar. En, ik las dit, posters vernield en vrijwilligers belaagd. Kortom, het begint eindelijk een beetje te leven bij de mensen. Tijd voor een nieuwe editie van... Lubach. Gemeenteraadsverkiezingspraat. Ja, gemeenteraadsverkiezingspraat. De rubriek waarin we kriskras het land doorkruisen op zoek naar verkiezingsnieuws. En het is goed om het erover te hebben, want stemmen is belangrijk, toch? Vind je het ook een beetje belangrijk dat er gestemd wordt? Jazeker. Ja, je moet je stem nooit verloren laten gaan. Kijk, deze vibe hebben we nodig vandaag. Maar veel mensen zijn een stuk minder enthousiast, want de opkomst bij de gemeenteraadsverkiezingen is altijd bedroevend laag. 4 jaar geleden was het zelfs de laagste opkomst ooit. Slechts 51%. Ja, de Tweede Kamerverkiezingen zijn het feest van de democratie, maar de gemeenteraadsverkiezingen zijn de buurtborrel waarbij de helft last minute appt: we gaan het niet redden, volgende keer zijn we er zeker bij. Nou, vooral jongeren lijkt het niet zo te boeien. Ik heb me echt nog nooit bezig gehouden met de gemeenteraadsverkiezingen. Dat is echt... ik zou niet eens weten waar je voor stemt. Is ook lastig. Is ook lastig, hè? Tip: in het eerste deel van het woord gemeenteraadsverkiezingen zit een hint verstopt. Maar ook ouderen weten soms niet precies hoe deze verkiezingen werken. Dit was dit weekend in Noord-Holland. Ik laat mijn gevoel spreken en ik denk dat ik op Rob Jet stem. Ik denk het niet. Ik denk het niet. Al zal Rob Jet altijd zeggen, het kan wel. Maar het kan nu dus echt niet. Kan niet. Goed, nou laten we eens even gaan kijken wat er allemaal speelt in het land. Op veel plekken zijn verkiezingsposters doelwit van vandalisme. Ze worden vernield of beklad. Maar daar hebben sommige kandidaten een ludieke oplossing voor gevonden. Dit is nu een trend op sociale media. Hey Mark, is je poster nou beklad? Hoe doe je? Beklad. Zet jij op 18 maart ook jouw kruisje bij mij? Ja, dat is leuk. Toch is leuk gevonden. Maar je kan dit niet bij elke bekladde poster doen. Bij eerdere verkiezingen zag ik bijvoorbeeld deze van Christoffer. Wordt al een stuk ingewikkelder, toch? Staat hem wel goed. Maar ik zag toen ook deze poster van Mirjam Bikker. Ja, je kan het nadoen. De vraag is alleen of je het wil, toch? Mevrouw Bikker, wat heeft u nu op uw voorhoofd? Ja, voorzitter, het is geloof ik iets van TikTok voor de gemeenteraadsverkiezingen. Leek mij wel ludiek. Goed, nou, dan gaan we nog naar Almelo. Daar heeft de lokale omroep een spelletje bedacht waarin ze stellingen voorleggen aan lijsttrekkers over plaatselijke thema's. Soms wel heel specifiek. Er moet snel een Hornbach in Almelo komen. Nee en ja. Nee en ja. Gemiste kans voor ja, maar ja, jippie, jippie, nee. Deze stelling vond ik ook heel leuk. Het niveau van het debatteren in deze gemeenteraad ligt te laag. Ja. Het niveau van debatteren in deze gemeenteraad ligt te laag. Ja. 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 Ja, de ligt laag. Het niveau van debatteren in deze gemeenteraad ligt te laag. Wat? Het niveau van debatteren in deze gemeenteraad ligt te laag. Weet ik niet. Ik weet het wel. En ik heb ook wel een vermoeden door wie dat komt. Oké, door naar Dordrecht. Daar heeft de lokale omroep RTV Dordrecht ook een speciaal programma bedacht voor de verkiezingen. Namelijk Op pad met Ad. Welkom kijkers bij weer een nieuwe aflevering van Op pad met Ad. Op 18 maart zijn de gemeenteraadsverkiezingen. Ik ga aan de wandel met 8 lijsttrekkers van diverse politieke partijen. En vandaag is mijn gast Wim van der Kruijf van het CDA. Jezus, ik dacht gezellig op pad met Ad, maar dit is scary, toch? Trouwens, zagen jullie ook die man die achter Ad stond? Ik wil even zeker weten dat jullie hem ook zagen. Zagen jullie hem ook? Ja, ook, gelukkig. Mag ik hem nog eens zien? Ik wil even kijken. Hè? Stond toch net een man achter Ad? Ben ik nou gek? Jullie zagen hem toch ook, of niet? Stond daar een man toch? Nou ja, het zal wel aan mij liggen dan. Wat? Wat is er aan de hand? Wat? Wat, mis ik iets of zo? Wat raar dit. Nou ja, oké. We gaan door.
gaan door met Brabant dan. In Os kun je deze verkiezingsposter tegenkomen van Wim van der Rooij... van de lokale partij VDG met de pakkende politieke slogan... altijd gezellig bij snackbar Wimke. Kom hier gezellig wat eten. Hier lopen volgens mij wat dingen door elkaar, toch? Zoals het belang van de inwoners van Os en het belang van Wimke. Hij ziet het probleem zelf niet. Volgens Wimke is zijn tekst op de poster geen verkapte reclameboodschap. Nee, dat klopt. Het is geen verkapte reclameboodschap, nee. En er gaan ook weer allerlei landelijke politici het land in om campagne te voeren voor hun lokale afdelingen. Henry Bontebal was bijvoorbeeld in Hardenberg voor het CDA. En daar hebben ze een CDA-stembus. Dat is dus een bus van het CDA om mensen over te halen om naar de stembus te gaan. Stembus. Ja, leuk gevonden. Maar ook weer niet dat je zegt van, nou, hier moet ik een foto van hebben. Dat is toch mooi, jongens? Dan moet ik ook even een foto. Stembus. Ja. Henry Bontebal wordt voor het eerst in zijn leven geconfronteerd met een woordgrap. Caroline van der Plas was in Groningen en tijdens het campagnevoeren vertelde ze aan iemand dat ze stopt als fractievoorzitter. Ik stop alleen als fractievoorzitter. Dus ik vind het goed. Ik bedoel, Ja. Je hebt zo ontzettend veel gedaan, hè? Nee, ik stop alleen als fractievoorzitter. Als Kamerlid blijf ik gewoon roken natuurlijk. Ja. Nou, de lokale SP in Rotterdam vroeg Jimmy Dijk om te komen helpen. En Dijk is in Den Haag inmiddels een grote meneer. Dus die had zoiets van, ik wil best wel naar Rotterdam komen. Prima, maar alleen als jullie een podium voor mij regelen. Want je weet, geen podium, geen Jimmy. Nou, de Rotterdamse SP, dat regelen. Alles voor de grote leider. Wat is het geworden? Ja. Ik zeg ook altijd, je moet Jimmy Dijk nooit een te groot podium geven. Nee. Maar de meeste partijen in de gemeenteraad moeten het zonder hulp van een landelijke politicus doen. En wat dan altijd goed werkt, is BN'ers op je kandidatenlijst zetten. Dat heeft de FVD in Nieuwegein goed geregeld. Die hebben gewoon Max Verstappen op hun lijst gezet. Hier, gewoon fucking Max Verstappen. Ze zijn niet de enige. De VVD op de Schelling heeft Jan Smit. De VVD op Texel heeft Henny Huisman weten te strikken. Hallo. Met z'n allen, met z'n allen, met z'n allen zingen wij handen af van de hypotheekrenteaftrek. Dankjewel. De liberale Volkspartij Roermond heeft ook een BN'er geregeld. Ben Peters. Nee, niemand? Nee. Hij stelt zichzelf even voor in Editie NL. Iemand die mij niet kent, die heeft onder een steen geleefd de afgelopen 33 jaar. Sorry Ben. Onze fout. De vetste BN'er staat trouwens op de lijst van de SGP in Capelle aan de IJssel. Arwin van Buren. Hallo. Oké, het scheelt 1 letter, maar hij maakt wel hele dikke religieuze trends hier. Arwin van Buren. Wat een legend. Goed, dit was gemeenteraad verkiezingspraat voor nu. Hebben jullie al een beetje meer zin gekregen in de verkiezingen? Mooi zo. Over 2 weken is het dus zover. En hopelijk wordt de opkomst dit keer wat hoger. En... Hebben jullie het ineens ook zo koud? Nou goed, tot zover! Gemeenteraadsverkiezingspraat. Dan,